Ik herinner me nog, er waren eigenlijk wel bangelijke momenten die eerste weken op Volvo. Al het onbekende dat u tegemoet komt en iedereen, alles was vreemd, iedereen was vreemd. En de bazen waren eigenlijk toen heel streng. Ik herinner me een moment dat ik iets verkeerd gedaan had en ik zat in onderhoud. We waren met een aantal techniekers en er stonden er te veel bij een storing. En dat duurde niet lang of ik mocht gaan uitleggen naar boven. Ja, waar hebben ze die nog gevonden? De airbox, dat was nog niet gevonden toen in die tijd. En die achteruit, ja. Dat was ook echt de specialiteit. Dat is ook nog wel werk aan gehad. Dat had altijd een keuze eigenlijk. Ja, en nu iets, hè. Jezus, ja man, een anekdote van toen. Ja. Ja? Ja, een 25 jaar. Hoe gaat die in tijd? Ja? Zullen we er nog toe komen? Met Van der Touw? Ja, en Bruinings zeker, ja. Bruinings, Van der Touw, de man? De man, ja. De man? Ja. Hey, dat is niet makkelijk. Ze moet geen dat hij van ons verlangt. Dat is al eer genoeg dan ze verwacht van de 25 jaar. Als ik nu in een auto zit en ik denk aan die periode van 26 jaar, dan heb ik hier toch al een en ander meegemaakt. Op die periode. Kwart na vijf. 'S Morgens vroeg. Ik weet echt niet of dat ook nog zou kunnen. Wat ik me herinner van mijn beginperiode 86, is dat ik als leidinggevende te werk gesteld was op de frontlijn in de 47. En bij een van mijn eerste gesprekken met mijn mensen herinner ik mij nog altijd een reserve, met name Frank van Lene, die de bureau binnenkwam en met de deur in zijn handen vroeg hij: manneken, hoe oud zei hij? Waarop ik antwoordde: 23 jaar. En waarop dat hij spontaan in de lach schoot en zei: manneke toch, ik kan uw vader zijn. 1986. Grote vierkante bakken dat weer maar. Daar heb ik mij nog niets van al. De grote vierkante bak. Wel, een van de eerste dingen dat ik me herinner van toen ik hier pas begon, was dat mijn baas mij de opdracht gaf om iets te gaan halen aan een andere afdeling, aan de andere kant van de fabriek. En ik wou al te voet gaan, maar toen zei hij: hier, pak maar de dienstwagen. Ik stap in die dienstwagen. Ik probeer dat in achteruit te zetten en nog een keer proberen. Uiteindelijk heb ik moeten uitstappen, dat lukte mij niet. Ik heb daar iemand moeten bijhalen van: kijk, toon mij een keer hoe dat je een Volvo achter in achteruit zet, want ik weet dat niet. Ik stel vast dat ik mijn werk 25 jaar geleden goed gedaan heb. In 86 liep ik rond in de lasfabriek zonder veiligheidsbril en ik liep Kleiman tegen het lijf. Hij vroeg mij: waarom draag jij geen veiligheidsbril? En mijn antwoord was: ik heb contactlenzen. Mijn eerste bloed, zweet en tranen in Volvo, papieren ontvangstbon en daar iets deftigs op afdrukken. Een hele dag miserie om die printout 2 mm te verschuiven. Echt jong, en uiteindelijk toch moet toegeven dat ik eigenlijk wel wat hulp nodig had. In 86 sprong ze met een man of vijf uit mij en ze schoten mij vast onder plan C. En dat is u 3 uur geduurd eer dan ze mij kwamen losmogen. Wij waren de Eskimo's van Esdik. En weet je waarom?
Dat was ons werk in de winter. Begon in 86 in het datacenter en nu bij Volvo Cars. IT, tja, dat is lang alleen. Het zijn de lange termijnen. Voor die wetenschap, dat is een lange periode. Wat mij is bijgebleven, 25 jaar Volvo, eerste ontmoeting met ons managers, waar we een Richard hadden, een vaderfiguur en een meer excentriek figuur, een klein man, die toch twee verschillende werelden voor u openden en u een beeld gaven van de fabriek. In 1986 waren we niet zo bezig met de 740 in Born. Wij waren diep betrokken bij het 480 project en de launch van de 400 serie. Ik herinner me altijd mijn eerste werkdag. Die grote fabriek was zo overweldigend dat mijn grootste zorg was hoe geraak ik hier vanavond terug buiten. En zo heb ik s'avonds een hele omweg gedaan, dezelfde weg die ik 's morgens had gedaan, om terug buiten te geraken. Dat is me altijd bijgebleven. En de rest van die 25 jaar zijn eigenlijk voorbij gevlogen. En daar ben ik misschien al veel van vergeten, maar dat herinner ik me nog steeds. Man. Dat is niet moeilijk, dat ze in mijn tank noemen. Ho. Moet ik er kijken. Ja, man. 86 was ook het jaar waarin we op dat moment in GB bezig waren met de bouw van een splinternieuwe diepfosfatatie. Dat was toen op dat moment vrij high-tech. En ik herinner me heel goed dat we voor een werkbezoek naar de constructeur moesten, Vlakt, in Bad Hersfeld. Dat was toch wel een uur of 6-7 rijden met een auto. En gedurende heel die rit moest Jan Loppers, toenmalig ingenieur, eigenlijk de biddingdocumenten voorlezen voor Willy Fontaine, toenmalig diensthoofd van Manufacturing Engineering. En ik moet zeggen, dat is eigenlijk vrij goed gekomen allemaal, want die fosfatatie die draaide eigenlijk nu nog. Die vierkante gelopen bak is die waar ik mee begonnen ben in 1986. Kom ik gereden. In 1986 ceiling ingespoten, is nog altijd wat er ligt. Dat was geen zin, hè. Mijn moeder Jean-Pierre kon er goed trompet op spelen op die radiatorbuis. En als er een in toe kwam, deed hij er een beetje vet rond en hij vroeg dan een jong, wilde hij dan een keer proberen. Maar wat die jong niet wist, is dat hij een hele dag rondliep met een rondje rond zijn mond in het zwart. Wat me bijgebleven is van 1986, is dat de arbeiders hier vroeg geïnformeerd werden. Een voorbeeldje, de vakbond stond aan de uitgang met een papier om te zeggen dat het loon één dag later gestort werd. Ik vond dat super, eigenlijk ongelooflijk, maar wel veel geldverspilling. Op mijn eerste werkdag in Volvo startte ik een cursus in Gent. Een cursus waar ik zeer lang naar had uitgekeken. Midden in de cursus belde Volvo mij dat ik onmiddellijk moest starten. En ik moest een keuze maken tussen de cursus en Volvo. Ik heb gekozen voor Volvo en daar heb ik nooit spijt van gehad. De Volvo 740 doet mij denken aan mijn beginperiode bij Volvo, waar ik samenwerkte met tal van goede collega's. De meeste zijn ondertussen met welverdiend pensioen, maar ook vooral aan Roland, die spijtig genoeg overleden is. Wat mij het meest bijgebleven is, dat is mijn eerste dag dat ik hier begon. En dat was op Retriem, dat ze mij naar de rechter stuurden, dat ik er moest gratis boterkoeken met sukkermelk gaan aanvallen. Maar terwijl ik al halverwege op de mezzanine was, viel mijn vriend van, dat kan niet, want dat klopt hier niet, die zijn niet met mijn voeten aan het spelen en ben ik dan maar weer gekeerd. En dat is mij altijd niks bijgebleven. De 26 jaar gaat chillen. Je zoet er dim aan het volgen. En die twee die mij dan gedroogd hebben, dat waren Astaire Krummer en Rosé de Tollenaar, onze pompier hier nog geweest. Die hebben mij dan gedroogd. Ik heb in 1986 een vast contract gekregen voor een productiestijging naar 90.000 wagens per jaar. Voor die tijd een uitzonderlijke prestatie zijn we mee toen. Maar nu, 25 jaar later, maken we bijna drie keer zoveel wagen. Natuurlijk, als ik toen zit aan u. Zie je hoe snel uit de fabriek rijden, buiten over 25 jaar? Ja. He? Zit die safety waar dat leidt om die diagnosekost net lezen? He? Ja.
al veel meisjes hier passeren, veel modaaltjes. Ja. En moeten we nog 25 doen in Erwin? Ja. Maar ik krijg misschien nog een keer een premie dan. Dat is toch dat een iets grotere premie is, toch? Ja, ja.